Tomke roept: "Ik mag naar squallen! Toeno, kom Cornelia!" En hij klimt al in het zitje. Hij wil naar juf Klaske ta. En ze fietsen om de hoeken, oer de bregen, dan rjocht uit. Gauw het plein op, langs de zandbak. Sjoch, juf Klaske stiert verdruut. Tomke hing het kreeg zijn jaske bij het plaatsje van de slak. En zijn rechtas met zijn appel leidt hij in de blauwe bak. 1, 2, 3 lietse tutjes, krijgt Tomke dan op zijn snuit. En Cornelia zwaait fleurig nog heel eventjes voor het ruut. Tomke mij nou lekker boatsje, met de auto's en de trein. "Beer met koesen," zei hij Tomke. Leidt hem in de bennewijn. In een ronde leest juf Namen. Tomke roept: "Ik ben er ek!" Dan vertelt juf oer een kikkert met een hele grutte bek. Tomke plakt een mooie kikkert, verf het buik en pootjes grien. "Nou de kop nog," zei juf Klaske. "Dan hast du die werkje dien." Tomke met het fruit uitdielen, want hij is al oeza knap. "Nog net eten," zei juf Klaske. "Eerst nog jongen van hap hap." Romke wil je het ek naar squallen. Sloept heel stiekem terug het laan. Springt bij squallen oor het hikje in een grutte bak met zaan. "Graven, graven," docht het hoensje. "Hier een bult en daar een got." "Gauw naar boeten," roept juf Klaske. "In de zoobak, daar zit wat." Tomke zeit: "Dat is mijn hoensje. Hij wil ik naar squallen ta." Romke mij nog eventjes boatsje. En dan komt Cornelia. Uit.